Us Johannes zal naar de ambachtskwallen. In het elektrisch. Maar daar hoeven ze hem net volle mee te leren, ja, dat zei ik hem. Hij kent alles al. Ja, maar zo zei ze net, waar had die smooi jongen het waai. Ja, haha, maar het moet er maar in zetten. Het weer een massa strobben, hè. Doe draai er al naar je petten in de lamp. Had er een stap stekken weer, dan steen Pieter de hand verkeerd aan het lief. Maar dan zei Johannes, ga maar wij, ik zei wel. En verleden weekend, zei ze, doe kamer thuis met een bos trietje. Je had nog nooit zo'n jongen. Ik zei, jongen, hoe komt daar aan? Dat ik vond bij de dwenger, zei er. Ja, het is zo'n sneuper, ik zist je. Ik zei, wat zit er mij, jongen? Ik zal het licht aanlezen in het hak, zei er. Ik zei, nou wat dat ken, dat zou een genot wezen. Ah, waarom zou het net kennen, zei er. En hij, jongen, gongmenschen, je hebt het nog nooit eens, jongen. Hij weer er net bij wij te slaan. Ik zei het je mezelf, dit is al wat oors als oebelen. Die hebben ik wel eens bij het licht gaan, maar alle 5 minuten naar huis. Erfelijk onderwijs. En maar koffie en thee drinken en dan maar breed uit bij de tafel. Ja, dan weer er wel tijd. Maar dus Johannes die taalde net naar eten of drinken, ja? Die bleef bij zijn werk. Hij zie het Bob op dakmeesken. Die tweede boel die moest boeten doorlangs, zeg maar, zei ze, naar het hak, hè? Ik hier me, ja, daar ga je er aan, hè? Er ontkwam hem geen wut. Maar hij hield in de holle, dat we aan alles te zien. Ah, we grutten me direct naar zuiver om. Het is op het laatst nog maar een baan, hè? Ik bracht hem een goede kop thee en een hempen koeken. Ik zei, doe maar wat hij, jongen, doe stiest vol slijn in het werk. Nou, hij deed er maar amper aan tijd, ja. Hut en gauw slopte er terug en doe maar weer aan de gang, hè. En jongens, mijn broek gieten, doe weer er net in een hoes te krijgen. Ik zei, nou, dat geeft me nou zuiver stoef genoeg. Die jongen, die kennen wel de kop schreppen. Heel wieze kunsten, zei Pieter. Jongen moet ophouden met zijn aanslagen. Hij moet inkomen. Nou, is Lutske erheen, hè. Maar Johannes wil van geen inkomen weten, ja. Wat jong leren, zei er. Zo'n skrale jongen, net. Oebelen hier even zelfs wel weer een week mee omgeriemd. En dat kreeg dus Johannes in een medicleer. Ik zei het aan Pieter, dus ze brengt het 4 in het elektrisch. Tinker eens om in 6. Dat moet nog, zei Pieter. Die man moet altijd dwaasbongelen. Nou, het wil hoe nu nog wel klauwen. Dus zei Johannes, nou met branen wil je, hè? Ik had nou nog wat mijn losse triep letters zeker wel knap kunnen zetten. Maar het kan branen. En doe rapert Sint Pieter. Zet de stroom maar op, heid. En ik ken je, zei ze meisken. Pieter draaide de knop in het achterhoes om. En de vlegenstik viel eruit. Pieter sprong wel 3 voet van de grond. Sakkelwaarde. Wat haklaken, wat haklaken. Maar Pieter wie ze wiet als een doek. En Lilk, heden wat wie die man Lilk. Ik zal die omsteen leren, zei er, en dat zo op Johannes staan. Maar Johannes zei, nou, je kan ik er niet aan dwaan wel. Dit is om een kwaadsluiting, man. Ja, dan is Pieter zo'n onverstaan, hè? Ik zal die kwaadsluiting, zei er. Maar je doet wie ik rek nog. Ik zei, Pieter, stel die net aan als een baan. De jongen zei Thomas dat het kwaadsluiting is, dat jesdags, dat kan zijn baan net voor, wel? Hoeveel mensen binnen er net die kwaadsluiting ha? Ga leien gewoon om Pieter Wedel te bijzien. Maar de jongen is zonder bruin op bijtrekken. Het licht is nou nog wel net kleer, maar de treden die hing je er nog. Het is nog maar een handtast. Maar zo zei ze net, zijn jongen net, die leert haast alles wat er maar wil. Maar Zak zei, het moet er maar in zitten.